allemaal, leuk jullie weer kijken naar Fam. Ik ben Jamie en deze week is thema week op Fam. En het thema van deze week is Get Ready With Me. Vandaag laat ik een Get Ready With Me voor een party zien. Want ik heb straks een feestje en het leek me erg leuk om te laten zien hoe ik me daarvoor klaarmaak. Dus laten we maar gelijk beginnen. Ik vind het zelf lekker fris om even te beginnen met een lekkere warme douche. Hiervoor gebruik ik mijn favoriete scrub op het moment. Deze van Knijp. En dat is een suiker body scrub. Vind ik heel erg lekker. En mijn favoriete haarmasker. Deze van Moroccan Oil. Die is zo fijn. Daar ben ik echt heel zuinig mee. En ook scrub ik nog even mijn gezicht. Nou, daarnaast nog even de body shop gebruik ik. Een heel lekkere body butter van Argan Olie. Ruikt heel erg lekker. En daarna ga ik aan de slag met make-up. Nou, ik breng een beetje BB cream aan, want mijn huid is niet super onzuiver, dus van deze en zo, dat gebruik ik nog nooit. Daarna doe ik mijn wenkbrauwen en doe ik gewoon met een klein beetje oogschaduw en een kwastje. En met een beetje concealer maak ik dat net wat scherper. Ik doe daar nog een beetje bronzer op. En niet te vergeten eyeliner. Ik ga hier voor een zwarte eyeliner, eigenlijk wat ik meestal doe. En dan gewoon een lijntje boven mijn oog. En deze highlighter van Kiko vind ik heel erg mooi. Die kreeg ik ooit cadeau van Sharon. Oh, dankjewel. En die doe ik op mijn jukbeenderen en die blend ik dan een klein beetje. Als laatste steek ik nog mijn wimpers. Toen ik dat deed viel mijn camera uit, dus helaas heb ik daar geen beeld van. Sorry. Daarna vang ik nog even mijn haar. Vaak doe ik eerst make-up en daarna mijn haar, zodat ik als ik make-up doe, mijn haar al een beetje van zichzelf opdroogt. Om de look iets feestelijker te maken, krul ik mijn haren. Ik doe dit met deze krultang van Remington en dit is echt mijn favoriete krultang. Deze werkt zo snel, zo fijn. Hele fijne krullen die lang blijven zitten. Zeker een aanrader. Nou, alle productnamen zal ik wel onder de video neerzetten. Stel je bent nieuwsgierig, kan je daar even kijken. Als ik dat heb gedaan, gebruik ik nog wat haarspray. Wat ik zelf deze keer heel tof vond staan, is maar gewoon naar één kant dragen. Vergeet trouwens geen haarolie te gebruiken om je haar te beschermen. Een lipstick erbij, vond ik iets feestelijker. Dit is een hele mooie matte lipstick van MAC. Ik vind hem echt heel erg mooi. Beetje roze-roodachtig. Nog even mijn outfit. Een schakelketting, een crop top, een jurkje en een heel leuk kleurtje. Het is een soort roze-achtig. Een horloge en mijn favoriete platformheels van Topshop. Ik ga zo meteen naar het feestje toe. Nou, ik hoop dat jullie de video leuk vonden. Als je het leuk vond, vergeet dan geen duimpje omhoog te doen. Vergeet je niet te abonneren op Fam, zodat je elke keer op de hoogte blijft van de nieuwe video's. Alle producten die staan in de beschrijving hier beneden. Als je dat wilt weten. En bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. Doei! Dat ik altijd denk, oeh, ik wil even een paar tips hoor. Als eerste dan...